En door dat krijt echt in de cellen te wrijven zie je heel mooi de opeenvolging van jaringen. Ze kan achter Helleburg dat deze beam meer dan 5700 jaar oud is. Om de opgraving goed onderzoekje te kennen, moeten er heel wat stukken afzegen gebeuren. Daarna gaan ze naar het lab dat ze onderzocht worden. En wat we hebben gedaan, we hebben in het laboratorium hebben we deze schijf schoongemaakt met scheermesjes. En dan kun je dat met krijt invrijven. En door dat krijt echt in de cellen te wrijven zie je heel mooi de opeenvolging van jaringen. Ze kan achter Helleburg dat deze beam meer dan 5700 jaar oud is. Maar wat de opgraving echt uniek maakt, is dat het om zo'n groot bos gaat. Bij een protte opgraving is dat net zo, maar nu kan er echt goed onderzoek in worden. Dit is een project van 90 hectare, wat tot 2028 wordt ontwikkeld. En mijn verwachting is, en dat hebben we eigenlijk ook wel tot op de dag van vandaag gezien, dat hier misschien wel meer dan 1000 bomen uitkomen. Er is al een heel stuk uitgroeven, maar er komt nog volle meer bij. Zelfs denkt Baselmans dat pas een zegde van het oerbos nou voor het jacht komen is. Dat is voor ons als onderzoekers natuurlijk ideaal, want dan hebben we echt gewoon een hele mooie steekproef uit dit hele bos. En dat loopt nog tot in 2028, dus we zijn hier nog wel een paar keer te zien.